Van harte welkom voor deze viering. Laten wij samen deze eerste communieviering beginnen met het teken van het kruis. En dat maken wij samen in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. De genade van de Heer Jezus Christus, de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zij met u allen. Dag papa, dag mama, dag broer en zus, dag mensen in de kerk, dag mensen thuis, dag allemaal. Neem een stoel en zet je erbij. Wat zijn we blij vandaag, fijn jou te zien. Tof dat je er bent. We vinden het fijn dat jullie samen met ons Jezus feest willen vieren en ook ons feest. Daarom zeg ik samen met mijn vriendjes welkom, welkom allemaal. En zusters, ik geloof dat Jezus heel gelukkig is met al deze lachende deugnieten die vandaag hun eerste communie doen. Alhoewel, hij weet dat wij allemaal foutjes maken. We weten van onszelf dat we af en toe iemand pijn doen. Willen wij aan Jezus vertellen dat we daar spijt van hebben? Mijn puzzelstukje past niet goed in de puzzel. Als ik altijd de beste wil zijn, dat vinden mijn vriendjes niet fijn. Mijn stukje past niet goed in de puzzel. Als ik niet luister naar mama of papa, dan doe ik en verdriet, en dat wil ik liever niet. Stukje past niet goed in de puzzel. Als ik ruzie maak of niet wil delen, dan zal ik kunnen leven met velen. Mijn stukje past niet goed in de puzzel, omdat ik niet altijd doe wat Jezus vraagt en dat hij mij toch in zijn hart draagt.
Mijn stukje past niet goed in de puzzel als ik geen tijd neem om met jou te spelen of naar jou te luisteren. Dan doe ik jou verdriet en ook dat wil ik niet. Puzzelstukjes. Op de zolder van de speelgoedwinkel heerste een geweldige drukte. Het was vakantie. Dat wil zeggen, 2 weken lang zouden de deuren van de speelgoedwinkel dicht blijven. En dan was het feest voor alle spiksplinternieuwe speelgoed. Ze hadden lang uitgekeken naar de vakantieperiode. Ze zouden zich daar eens goed amuseren. Zeg, met hoeveel zijn we hier? Met 35, antwoordden de anderen bijna tegelijk. Hebben jullie al eens een puzzel gezien waar 1 stukje van ontbreekt? Wat zou er gebeuren als iemand van ons er niet meer bij zou zijn? Al die 35 stukjes zijn nodig voor onze mooie puzzel. En iedereen, welk stukje ook, is even belangrijk. Daar moesten de puzzelstukjes eens diep over nadenken. Wat ik mis. Is je deur nog op slot? Is je deur nog op slot? Kan je doe hem open voor God. Want de Heer wil bij je wonen. En dan ben je nooit alleen. Is je deur nog op slot? Is je deur nog op slot? Kan je doe hem open voor God. Want de Heer wil bij je wonen. En dan ben je nooit. God. Deze kinderen zijn nu groot genoeg om zelf te zeggen dat ze in jou geloven, ook al kunnen ze niet zien. Ik wil geloven in een wereld waar het fijn is om te wonen, zonder ruzie en verdriet. Ik wil geloven in een wereld waar alleen maar vrienden zijn, een wereld die God heeft gemaakt. We willen hieraan meewerken. Wij willen meewerken. Ik wil geloven dat wij samen die wereld kunnen bouwen. Met bomen, bloemen, vogels, vissen met de zon. En allemaal lieve mensen die zoals Jezus voor het voordeed. We will meewerken. Ik wil geloven dat God ons zal helpen. Goede en flinke mensen te worden. Die vriendelijk zijn en iedereen helpen. Iedereen is anders. Niemand is als jij. Iedereen is anders. Thank you.
geef licht. Met licht kun je leven. Lieve Jezus, help ons om samen gelukkig te leven. Heer, geef mij wat ik vraag. Zo maak jij mijn dromen waar. Een kaarsje geeft licht. Kijk hoe het brandt, lieve Jezus. In u brandde het verlangen om mensen te helpen. Laat dat ook branden in ons hart. Heer, geef mij wat ik vraag. Zo maak jij mijn dromen waar. Een kaars geeft licht. Het vlammetje danst, vrolijk rond. Lieve Jezus, laat alle kleine kinderen op deze wereld ook zo vrolijk dansen. Heer, geef mij wat ik vraag. Zo maak jij mijn dromen waar. Een kaarsje geeft licht. Het biedt ons troost. Lieve Jezus, op deze speciale dag willen we ook denken aan de mensen die gestorven zijn en die we graag bij ons hadden gehad. Heer, geef mij wat ik vraag. Zo maak jij mijn droom. Het is feest vandaag, hier zijn de bloemen. Horen zij niet op de tafel, op de tafel van de Heer? Het is feest, hier zijn de kaarsjes. Horen zij niet gezellig op de tafel van de Heer? Het is feest, het feest van Jezus en van ons. Hier is het brood om te delen en te eten aan de tafel van de Heer. Het is feest, hier is wijn en water om te drinken en blij te zijn rond de tafel van de Heer. Vandaag mogen wij feest vieren. Wij doen onze eerste communie. De kerk is mooi versierd. Iedereen heeft zijn beste kleren aan. Wij verdienen feest. Wij gaan met Jezus op weg. Voor
verkondigen wij het mysterie van het geloof. Heer Jezus, wij verkondigen uw dood en wij belijden tot gij wederkeert dat gij verrezen zijt. Cedric. Jezus, dank je wel. Wij zijn blij dat wij dikke vrienden zijn. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Vele draait om kleine dingen. Vrede maak je met elkaar. Boze woorden gaan soms over met een woord of een gebaar. Vrede draait om kleine dingen. Met een lach of met een zoen kan een ruzie zomaar stoppen. Zoiets kleins kan heel veel doen. Lieve kinderen, voor het eerst mogen jullie nu de hostie ontvangen, het lichaam van Christus. Maak het deurtje naar je hart open. Jezus zal dan heel dicht bij jullie zijn.
Lieve Jezus, het was fijn, we horen er nu helemaal bij. Het feest in de kerk kan niet de hele dag duren, maar wij willen er de hele dag aan denken. We zullen ons hele leven lang met een glimlach dit prachtige feest herinneren. Dit puzzelstukje uit ons leven zullen we nooit vergeten. Mama lief, met kriebels in mijn buik, tot in de topjes van mijn tenen, doe ik toch wat ik kan, want ik ben nog veel van plan. Mama lief, ik wil je bedanken voor deze vele kleine dingen van gisteren. En de dag voordien. En voor alle die lieve zorgen die ik vaak niet heb gezien. Dankjewel mama, ik hou van jou. Samen. Dank je. Louis. Victoria. Papa, lief, ach, je weet het wel, ook mijn hart bonst al fel. Er is bibber in mijn knie, omdat ik je zo graag zie. Papa, lief, ik kan al niet meer tellen. Hoe vaak je mijn fiets al moet herstellen. Ik ben blij dat ik je nu bedanken mag voor alle zorgen dag na dag. Dank je, papa, ik hou van jou. Samen. Dank. Dank je wel, mama. Dank je wel aan alle mensen die meehielpen aan dit feest. Dank je wel, meneer pastoor. Dank je wel, Jezus, voor deze mooie dag, omdat ik vanaf nu aan je tafel eten mag. Dank je wel, lief kind, om je blij en vrolijk zijn, om je grote lach en je kleine traan, om de vreugde die we samen beleven, om ons samen gelukkig zijn. De kindjes brengen een bedankjes naar de ouders. Maken wij een kruisteken, de Almachtige God, Vader, Zoon en Heilige Geest. Amen. Lieve kinderen, de viering is gedaan. Proficiat, gefeliciteerd.